lastig gaan kijken. Wat zo Pietje? Papi. Pietje, wat doe je dat goed? Ja. Puk, ik heb geen lange riem, jongen. Pietje, kom maar brengen, schat. Hij pakt hem. Pietje, appel. Kom op. Tessa. Evie, dat kun jij ook wel hoor, ja. Abby. Ja, dat vind je niet, Puk. Puk, lekker eens je riem, jongen. Pietje, kort, hè?